thuis heb ik nog een zichtkaart waarop mijn vrouw staat met een baard in shawarma tent van Mohammed. Mijn zoontje op gestolen fiets, die was gratis en voor niets, goedkoop een slotje opgezet. Deze dorp, ik weet nog goed wie was, we hadden met stroom en gas, mijn vrouw was de hele dag aan het breien. Een trui van echte schapenwol, wij dronken bier met alcohol, en ze schat ik wil graag vrijen. Ik was heel blij dat ik hierheen kon komen, naar deze mooie koude land. Maar ik had echt nooit kunnen dromen, die social lopen dan. Ik ging toen werken in de fabriek, maar die machine was antiek. Dus ik zei baasje, kom eens kijken. Moet jij eens zien hier die machine, met een nieuwe kop misschien. Maar baas zegt, jij moet niet zeiken. Ik zeg machine, zegt gevaar. Straks zegt die boeman, lig ik daar. En je kan bellen ziekenwagen. Ja, dan zit ik in ziektewet en lig ik de hele dag in bed. En moet ik vrouw van alles vragen. Ik was heel blij dat ik hierheen kon komen, naar deze mooie koude land. Maar ik had echt nooit kunnen dromen, die social lopen uit de hand. Nu is voorbij die mooie tijd, mijn vrouw die is nu uitgebreid, die wollen stokjes in de kast. De hele dag die kijkt tv, en hele familie die kijkt mee, en die dan echt heel enthousiast. Ja, ik verlang weer naar die tijd, dat vrouw die eten weer bereid, en weer gaat vrijen en gaat breien. Maar ja, die heeft een woord geleerd, die heet geëmancipeerd. Ik denk ik ga rijden naar Turkije. Ik was heel blij dat ik hierheen kon komen.